statuut is vrij onbekend in Nederland. Sterker, het Caribisch deel van het Koninkrijk is onbekend in Nederland. En daarom heeft de Haagse Hogeschool sinds 2019 een start gemaakt met een programma waarin het Caribisch deel van het Koninkrijk centraal staat. Dus studenten leren over de eilanden, over de cultuur, staatkundige verhoudingen, economie, geschiedenis enzovoort. Ook de moeilijke onderwerpen gaan we niet uit de weg. Heel populair bij studenten, er zit er steeds veel in. En deze dag wordt georganiseerd door de tweedejaarsstudenten. Om niet alleen andere studenten, maar ook publieksgroepen, ambtenaren mee te nemen in wat het Koninkrijk is. Namelijk een staatkundige structuur die van ons allemaal is en die we gewoon veel beter moeten leren kennen. Zeker, het is een heel goed moment om te reflecteren over 70 jaar. En wat we hier doen is dat we niet alleen terugkijken op de afgelopen 70 jaar, dus een beetje de nasleep van de postkoloniale periode en hoe dat gegaan is. Maar wat we hier vooral doen is dat we vooruitkijken naar de komende jaren. En dat doen we met een generatie die nu nog in de collegebanken zit, maar over 10 jaar als beleidsambtenaar, als functionaris, ergens op een plek zit waar ze beslissingen nemen die effect hebben in het leven van mensen, ook in de Cariben. En daarom is het belangrijk dat ze tijdens een studie meer leren over de Cariben zelf, maar dus ook over het statuut. Een van de dingen die belangrijk is bijvoorbeeld is, het statuut is een document dat ons bindt met elkaar, waarbij allerlei juridische kaders zijn vastgelegd. Maar het is ook een document waarin we vragen kunnen stellen, bijvoorbeeld over het democratisch tekort. De Raad van State heeft pas geadviseerd om alle burgers van het Koninkrijk, die allemaal hetzelfde paspoort hebben, om die stemrecht te geven voor het parlement, omdat er wel een koninkrijksregering is, maar geen koninkrijksparlement. Nou, dat soort dingen nemen we ook mee in de gesprekken met de studenten. En wat je vandaag ook zult zien, is dat er debatten zijn waarbij de huidige generatie bestuurders vragen stelt aan de komende generatie bestuurders, hoe zij die toekomst voor zich zien. Ja, de Minor Koninkrijkszaken is gestart in 2019 en dat heeft er vooral mee te maken. Kijk, als je naar mij kijkt zie je misschien ook een Indonesische achtergrond. Dus ik ken het postkoloniale debat. En wat ik ook heel goed weet is hoe Nederland jarenlang met zijn rug naar de geschiedenis heeft gestaan. Maar tegelijkertijd zijn we een staatkundig verband. Wij delen een geschiedenis met elkaar die niet altijd even prettig is. Maar dat is wel onze gezamenlijke geschiedenis. En die toekomst, zoals die vast ligt in het statuut, die is ook gezamenlijk. En daarom is het belangrijk dat er onderwijs is. Nu zijn wij op dit moment de enige onderwijsinstelling in Nederland die daar een programma over maakt. Dat is eigenlijk niet iets om trots op te zijn, maar het is gewoon heel erg jammer dat wij nog steeds de enige zijn. Maar het is wel heel erg nodig. En ik hoor het ook van veel studenten die zeggen van, goh, tijdens mijn middelbare schooltijd heb ik eigenlijk nooit iets gehoord over de eilanden. En hoe kan dat nu? En daar brengen wij verandering op in. Dus er is veel belangstelling voor om daar een deel te nemen, maar het is ook echt noodzakelijk. Als wij een koninkrijk zijn, dan moeten we daar ook invulling geven. Dan moeten we ook met elkaar naar onze geschiedenis kijken en ook met elkaar nadenken van hoe werkt dat staatkundig verband, hoe werken we samen en hoe ziet die gezamenlijke toekomst eruit. En dat is wat we al op dagen zoals dit met elkaar bespreken.